Hallo, welkom bij Kijk TV. Achter mij zie je de mooie natuur van Sluis. Kijk TV ging naar de festijn uit Breskens, naar het Zandplein, naar de zeehondjes kijken. Een leuk en leerzaam moment. Mijn naam is Bert Hoving en ik ben schipper van het rondvaartschip De Festijn. Wij liggen hier in Breskens. Mijn broer die kwam altijd al uit recreatie en het toerisme. Ik heb zelf ook nog in het toerisme gezeten. Vroeger in de Braakman, in de jachthaven en alles. En dat beviel ons wel. En toch de scheepvaartachtergrond, daar had ik dus ook nog wel zin in. En we hebben op een gegeven moment een schip gekocht. Toen zijn we begonnen met de sportvisserij en later hebben we er allemaal dingen omheen bedacht. Zoals rondvaarten of sleepnetvisserij of bezoeken aan de zandplaten. En wat kunnen de mensen zoal zien als ze meevaren? Veel natuur. Er is een prachtig gebied hier, de Hoge Platen. Zeehonden, vogels, maar ook straks de rondvaart in de haven is ook altijd leuk. Vindt u het leuk om dit werk te doen? Ja, nog steeds leuk. Vaak wel erg druk, net zoals vandaag ook, een hele drukke dag. Maar ja, veel voldoening. En anders zou ik het niet langer dan 20 jaar volhouden. Ik ben Christian Verwaaien. Ik kom uit Duitsland en woon in Keulen en ben op vakantie hier in Nederland. En waarom bent u meegegaan met deze rondvaart? Omdat we hebben 2 kinderen en die willen graag een beetje zeehondjes kijken en ook vogels. Dus we dachten dat het een leuk idee was met de boot te gaan. Erzähl mal, was hast du gesehen? Lehrer. Und? Was noch? Vögel? Vögel. Und was schön hier? Ja. Ja. De school zijn we begonnen. Onze vliegende reporters vragen aan de mensen wat ze daar dan van vinden. Kijk je mee? De school is net begonnen. Niet iedereen vindt dat nou eenmaal leuk. Sommige mensen wel. En daar gaan wij nu achter komen. Hebben jullie al een beetje zin in school? Ja, ik heb heel veel zin in school, want ik ga naar de universiteit en dan ga ik allemaal nieuwe vrienden maken en ja, daar heb ik wel zin in. Ja, bij mij is het ongeveer hetzelfde. We hebben 6 jaar bij elkaar op school gezeten en nou is het gewoon nieuwe mensen leren kennen. Een studie heb je zelf gekozen, dus het is een leuk onderwerp en ja, ik heb er wel zin in. En naar welke school gaan jullie? Naar de TU in Eindhoven. Wat vindt u ervan dat de scholen weer begonnen zijn? Ach, er is zo'n lange vakantie geweest, het is weer goed om naar school te gaan. Hè? En leren is altijd leuk, vond ik zelf vroeger, en dat is ook goed voor je toekomst. Wat vond u vroeger ervan dat de vakantie weer voorbij was en dan weer naar school moest? Ja, dat vond ik ook niet zo leuk, maar als je er eenmaal bent, dan is het vanzelf weer leuk. Dan zie je vriendjes en vriendinnetjes weer, dus dat valt wel mee hoor. Heb je al veel geleerd? Ja. En wat dan? Ik ben aan het lezen. Oké, en kan je al goed lezen?
Ja. En wat heb jij al geleerd? Ook een beetje om te schrijven. Oké, leuk. En wat heb jij al geleerd? Voor weekwijze te maken. Wat vind je er weer van dat school is begonnen? Prima, ik vind het hartstikke leuk. Waarom vind je dat leuk? Ik vind het belangrijk dat de kinderen veel leren. Dus als de scholen begonnen zijn, dan leren je toch van alles. Lekker sporten, samen zijn met je vrienden. En naar wat voor school ga je? Ik zit zelf op de Universiteit van Utrecht. Wat vind je aan school weer gaan beginnen? Ja, goed. Waarom vind je het goed? Nou, omdat kinderen hebben vakantie gehad. Dus dan vind ik wel weer goed dat ze naar school gaan. Vind je het belangrijk dat ze naar school gaan? Vind je het belangrijk dat ze dat doen? Ja, ik vind het belangrijk dat kinderen naar school gaan. Moet je zelf ook nog naar school of naar de universiteit? Ja, ik moet zelf ook nog naar school. Mijn school begint over 2 weken weer. Wat vindt u ervan dat de scholen weer zijn begonnen? Ik vind het gezellig. Er is weer een beetje leven in de brouwerij. Anders is het vast wel een beetje stil. Wat vond u er vroeger van om zelf naar school? Nou, ik ging niet graag naar school en ik vond het verschrikkelijk. Want ik heb mijn agenda's nog bewaard en er staat in weer terug naar de gevangenis. Dus ik vond het eigenlijk helemaal niet zo leuk om naar school te gaan. Hebt u zelf kinderen die naar school gaan? En nou, ik ben ondertussen al oma. Want mijn kinderen zijn al 35 en 34 en ik heb 4 kleindochters van 8, 6, 2 en een half jaartje. Dus mijn oudste kleindochter gaat naar Goes naar school. En die zit op de Methylschool, want die zit in een rolstoel. Maar die gaat wel graag naar school. Dus dat is dan, dat is dan weer een voordeel. Maar ik vond school zelf ook heel leuk. Er zijn heel veel dieren waar niet naar omgekeken wordt, of die de mensen wegdoen. De stichting Zorgeloos Dierenleven trekt zich het dierenlot aan en wil zorgen dat het dier krijgt wat nodig heeft, ongeacht leeftijd of uiterlijke kenmerken. Hoi. Komt erin. Ja, wij zijn een stichting die vangt mishandelde en verwaarloosde dieren op. En die rehabiliteren we, die socialiseren we. En dan zoeken we daar weer een nieuwe eigenaar voor. We hebben dieren die binnen worden gebracht, dat kan eigenlijk van alles zijn. Hè? Vogeltjes, duiven uit het nest gevallen, egeltjes. Maar voornamelijk bij de stichting hebben we honden, katten, schapen, konijnen, kippen. Ook wat knaagdieren, zoals chinchilla, vogels, eigenlijk van alles. Ik ben nu even een noodkooi aan het pakken, want ze hebben net een kraai binnengebracht. Dus ik heb nu een noodkooi en daar gaat hij eventjes in. En die blijft bij ons. Die blijft bij de stichting, de kraai. Omdat hij heeft geen pennen meer. Dus dat betekent dat hij ook niet meer kan vliegen. Daar kan hij ook goed roepen. Ja, het is een fanatiekeling hoor. Ja.
Jacco, we noemen hem altijd maar Jacco. Jacco? Dat hij niet zou kunnen, hij had altijd kunnen vliegen, dus ik denk... Dat kan zijn dat hij gewoon per ongeluk zijn pennen of dat hij gestoten heeft en dat hij dan zijn pennen kwijt is geraakt en dat ze gewoon weer aangroeien. Ik denk dat het allemaal van in die vliegen, allemaal datzelfde dingetje, dat je maakt die sprongen en dan gebruikt hij je vleugels en elke keer die pennen breken. Ja. Dat denk ik. Voorzichtig! In het voorjaar volgden filmstudenten uit Gent en Breskens en in IJsdijken. Nu zijn ze bezig met walsoorden. Wij gaan hun opzoeken. Mijn naam is Jurgen Wiloks en ik ben de schrijver en de regisseur van de kortfilm Dissonant. En we zijn hier nu op deze locatie, maar waarom? Wel, voordat ik een film schrijf of bedenk, vertrek ik altijd vanuit een bijzondere plaats of omgeving. En de polders hier in Walshoorn en de haven in Walshoorn passeerde ik hem vroeger met de fiets. En toen had ik zo ook iets van, dit is echt zo'n unieke plaats in de regio, dat ik er eigenlijk wel ooit een keer iets moet doen. En zoveel jaren later heb ik besloten om eigenlijk mijn film hier te laten plaatsvinden. En dan schrijf ik eigenlijk een verhaal rond de plaats. Kun je ook een stukje vertellen van waarom je eigenlijk waarom je in een film bent gegaan, een filmwereld? Ik heb eigenlijk 10 jaar als projectleider gewerkt en tekenaar-ontwerper. En ik wou eigenlijk iets meer doen rond emoties en rond mensen. En een film maken is eigenlijk mensen een bepaalde emotie meegeven of een gevoel. Daarvoor ben ik eigenlijk in de film gegaan. Stilte voor opname alsjeblieft. Klank. 12 over 2, take 3. Camera loopt. En actie. Waarover het gaat? Het gaat voor mij persoonlijk gaat het over gemis, over iemand missen, over de onmogelijkheid van communicatie met iemand die bij jou is, je zoon, en verdriet niet laten zien, wel laten zien. Daar gaat het voor mij over. Ja. En u staat hier op de set met een hele jonge ploeg, gedeeltelijk student, gedeeltelijk professioneel. Hoe is dat? Fijn, zeer fijn. Ik heb even jeuk van de schmink, denk ik. Fijn, omdat het geeft een mix van snel vooruitgaan en toch enthousiast. Ja, ik heet Mathis Perrault, ik ben 14 jaar en ik speel de hoofdrol in de film Dissonant. En hoe ervaar je dat? Ik vind dat heel leuk, van tijd is dat wel moeilijk, want dan moeten we in het zand ploeteren, die wat meer modder is en zo. Maar het is toch een hele leuke ervaring. Is het de eerste keer? Nee, ik heb al een andere keer gespeeld in het film Starend Meisje. Het was wel niet als hoofdrol, maar dat waren alleen maar kinderen in die film. Zou je later ook cameraman of iets met filmen willen doen? Nee, dat trekt me niet zo aan, want nee, dat trekt me zo van tijd, ja, dat kan leuk zijn, maar dat is niet wat ik later graag zou willen doen.